الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. De beloofde Messias, vrede zij met hem, vermeldt op een plaats. In de Koran heeft God de Verhevene naast het geloof het morele gedrag geplaatst. Een goed en deugdzaam gedrag zijn acties waar er niet eens een klein beetje van disharmonie en oneenigheid in zit. Onthoud dat de dieven altijd ingesteld zijn op de acties van de mens. Wat zijn deze dan? Deze zijn het uiterlijke vertoon, de pronkzucht, wat betekent dat iemand een handeling lang uitvoert om ermee te pronken, en verwaandheid en ijdelheid, wat betekent dat na iets gedaan te hebben, hij zich gelukkig voelt in zijn eigen. Namelijk het geluk, dat komt van zelfbewondering. Hij, vrede zij met hem, zij, en alle soorten van slechtheid en zonden die verricht worden door hem, leiden tot de vervalsing en ondergang van zijn daden. Goede, rechtvaardige daden zijn acties waarbij er zelfs niet eens de gedachte is van enige vorm van ijdelheid, wreedheid, verwaandheid, uiterlijke vertoon, arrogantie of onteigening van de mensenrechten. Net zoals een persoon gered wordt in het hiernamaals door de goede daden, op dezelfde manier wordt hij gered in het huidige leven door middel van het uitvoeren van de goede daden. Dit betekent dat de goede daden ook belangrijk zijn in dit leven, en zoals hier de goede daden worden uitgevoerd, zullen zij verrekend worden in het hiernamaals. Zo zullen de goede daden ook hier verrekend worden. Of in andere woorden, de goede daden in dit leven zullen een verantwoording zijn voor zijn straf en beloning in het hiernamaals. Een andere betekenis hiervan is dat als men goede daden presteert in deze wereld, zij een paradijs voor hun leven in dit wereld maken. De beloofde Messias zegt: als zelfs één persoon in het huis goede daden uitvoert, kan heel het huis gered worden. En onthoud, indien er geen goede daden verricht worden, dan levert het geloof alleen geen voordeel op. Uit Malchut deel 4. De beloofde Messias, vrede zij met hem, zegt: men moet ons met vastberadenheid en sterke beloftes concentreren op onze acties. Leg een stevige en solide eed af. Hij gaf het geloof de gelijkenis met een boom en zei dat geloof zoals een boom is. En zelfs de fijnste en de beste boom moet verzorgd worden om hem voordelig en gunstig te maken. En alleen dan kan een boom levend blijven en gunstig zijn, wanneer die gehandhaafd wordt en er aandacht aan besteed wordt. Op dezelfde manier zijn acties noodzakelijk om het geloof te vervolledigen en te perfectioneren. En het geloof heeft aandacht en zorg nodig door middel van deze daden. Want als dit er niet is, dan kan een persoon, ook al is er geloof of beweert men te geloven, geen momin, wat een echte gelovige betekent, genoemd worden.
Zonder daden en acties is een mens als een boom waarvan de mooie groene takken zijn afgesneden en hem misvormd is gemaakt, waarvan de vruchten zijn verspild en verwoest, en uit wiens schaduwgevende takken de schepselen van God ontnomen zijn. Hoe sterk de wortels van een boom ook zijn, als zij beroofd worden van de voedingsstoffen, water en meststof, en als hun ontluikende takken en bladeren verwoest worden, dan zal die boom na enige tijd sterven. Zijn sterke wortels zullen hem geen enkel voordeel veroorloven. Zelfs als het levend blijft voor een bepaalde periode, dan zal een dergelijke boom zonder takken, die geen voordeel oplevert, niemand zijn aandacht trekken. Nog zal iemand zijn aandacht daartoe richten of er naar kijken. Het zal gewoon een kale boom zijn zonder enige schoonheid. Ieder zijn aandacht zal in de richting van de schone boom of plant getrokken worden, die groen en weelderig is, waarvan de schoonheid zichtbaar is, die op het juiste moment beladen wordt met bloemen en vruchten, die schaduw biedt op warme dagen. Zo'n boom krijgt de voorkeur en is gewenst door mensen. Dus zonder twijfel is geloof zoals een wortel, en ongetwijfeld beweert een moslim dat zijn geloof sterk is. We horen de moslims dit vaak uiten. Velen van hen hebben ook achting en eer voor hun geloof. In de naam van islam zijn ze klaar om hun leven op te geven of om anderen te doden. Tegenwoordig zijn er verschillende groepen en organisaties tot stand gekomen die allerlei beweringen maken met betrekking tot de sterkte en stevigheid van hun geloof. Maar de vraag is of ze wel een weerspiegeling zijn van deze mooie boom of tuin die voordeel levert aan de wereld. Zijn ze wel zoals die boom waarvan de schoonheid de mensen voortdurend naar zich toetrekt? De intensiteit waarmee deze extremistische groeperingen in naam van religie terroristische daden aan het plegen zijn. Met diezelfde intensiteit loopt de wereld van hen weg. De religie die de heilige profeet Mohammed, vrede en zegeningen van Allah zij met hem, bracht, trok zelfs de vijanden naar zich toe. Die religie maakte de vijanden niet alleen hun vrienden, maar hij maakte hen ook zijn gepassioneerde liefhebbers. Het effect van de leer van de heilige profeet, vrede en zegeningen van Allah zij met hem, was dat zodanig op een gelegenheid de moslimregering dacht dat het op het moment moeilijk was om met het Romeinse Rijk te kampen, en ze besloten hadden om het veroverde gebied, waar de meerderheid christenen en joden waren, te verlaten. Toen kwamen de joden en christenen van dat gebied bij elkaar en namen ze huilend afscheid. En ze zeiden dat we bidden dat jullie dit gebied opnieuw veroveren, zodat wij eeuwig kunnen blijven profiteren van uw schaduwgevende fruitbeladen boom. De faciliteiten die jullie ons hebben verstrekt, kon geen enkele regering ons voorzien. Het voetenbeeld. Zij waardeerden die moslims omdat ook hun acties naast hun geloof voordeel opleverden aan anderen. Dus de toejuiching en expressie om geloof te hebben en de aankondiging ervan dat men sterke wortels van geloof heeft geen enkele doel. Ze zullen pas gunstig zijn wanneer deze weelderige groene takken en vruchten van goede daden een voordeel opleveren en hun schoonheid tonen. Wanneer deze schoonheid en weldoen wordt ingeprent, geeft de wereld er ook aandacht aan. Ze verzamelen er ook rond en maken inspanningen om het te beschermen. Dit is de reden waarom God de Almachtige elke moslim niet alleen heeft verteld
om zijn geloof te versterken, maar in feite, op bijna elke plaats waar het geloof ook benoemd wordt, heeft hij het verbonden en gelinkt met de goede en deugdzame daden. En zo is het geloof afhankelijk gemaakt van de prestatie van de goede daden. En om deze algemene toestand te vestigen, heeft Allah de Almachtige de profeten gestuurd. Deze staat en conditie wordt pas ontwikkeld in een momin, een ware gelovige, wanneer hij een relatie ontwikkelt met de profeet van de tijd. Zoals ik al zei, zijn er grote groepen die in naam van religie en geloof uiten dat ze sterke wortels hebben. Maar wat is de realiteit? Wat gebeurt er echt? Niet alleen is de vijandigheid onderling aan het toenemen en zijn deze groepen niet alleen met allerlei mogelijke pogingen, zij die nu rechtvaardig of niet, gewelddadig of niet, aan het proberen om de superioriteit over een andere te bewijzen. In feite zijn zelfs de niet-moslims zeer bezorgd over hun daden. En als gevolg van hun wandaden worden zij steeds meer bang en angstiger voor de islam. Die religie die de liefde van alle mensen omarmde, zodat zelfs de niet-moslims klaarstonden om aan de kant van de moslims te strijden en de regering te verdedigen. De staat van die religie is vandaag de dag, laat staan de niet-moslims, de toestand van de moslims onderling, is in de Koran gerepresenteerd als qulubuhum shatta, namelijk hun harten zijn verdeeld. Dit komt als gevolg van gebrek aan goede en deugdzame daden onder hen. Vandaag is het de plicht van elk Ahmadi, die de imam en profeet van deze tijd hebben aanvaard, om een getrouw en juiste beeld van deze goede en deugdzame daden te presenteren. Het is de jamaat van de beloofde Messias, vrede zij met hem, die de boom is die geplant is door de handen van Allah zelf. Waarvan de wortels sterk zijn en waarvan de takken ook groen en mooi en vruchtdragend zijn, die de aandacht van de mensen naar zich toe trekken. En dit is allemaal omdat de beloofde Messias, vrede zij met hem, ons de ware leer van de islam heeft voorgesteld. En ons aangemoedigd om in de voetstappen van de beste voorbeeld, de heilige profeet Mohammed, vrede en zegeningen van Allah zij met hem, te volgen. En hij, vrede zij met hem, legde er een grote nadruk op en trok onze aandacht hiertoe en heeft het belang ervan duidelijk gemaakt. Het is dus de Ahmadiyya gemeenschap alleen, waarvan de wortels sterk zijn en de takken groen, weelderig, mooi en vruchtdragend, die de wereld naar zich toe trekken. Iedereen die het ziet vanuit alle delen van de wereld, vragen wat voor soort islam dit is die jullie presenteren. Er komen talloze gebeurtenissen voor, waarbij mensen verbaasd en verbijsterd staan door het zien van de schoonheid van de ware islam. Er komen nu talloze voorbeelden voor, waarbij het zien van de schoonheid van de ware islam de mensen verbaasd en verbijsterd stonden. In Afrika werd er op een plaats een moskee geïnaugureerd. Er was ook een lokale aanvoerder aanwezig die christen was en ook was uitgenodigd. Hij zei: ik ben hier niet gekomen vanwege mijn liefde voor jullie. Ik ben hier alleen gekomen om te zien wie deze moslims zijn, die in dit tijdperk, die een niet-moslim en christen hebben uitgenodigd op zijn inauguratie van hun moskee. En toen ik kwam en mensen vanuit verschillende religies zag die hier aanwezig zijn, was ik nog meer verbaasd. En de Ahmadis die zelf moslim zijn en zulke hoge morele normen demonstreren. Zulke voorbeelden vinden we nergens anders. Elk Ahmadi, jong of oud, rijk of arm, strekt alleen maar liefde en compassie uit. En de relaties en de hoge morele kwaliteiten die hier worden vertoond, is iets dat we nergens anders terugvinden. Hij ging verder met het zeggen dat zulke moskeeën en zulke islam de behoeften van deze tijd zijn. En dat alle vermoedens en twijfels die hij had over de islam zijn weggenomen.
En dan hebben ze nog gezegd dat u deze gebied geen moskee hebt gegeven, maar ons een nieuw leven, ons de hoogste moralen van het leven hebt geleerd. Het zijn zulke bomen waarover de Heilige Koran heeft verteld, dat hun wortels stevig in de grond zitten. En als de mens wegens zijn geloof en goede daden wordt vergeleken met een boom, dan reiken hun groene takken de hoogtes van de hemel. Dus zoals ik heb gezegd, dat na geloven te hebben in de beloofde Messias, het de plicht is van elk Ahmadi om met een sterk geloof groene takken te worden. Om de mooie bladeren te worden van die groene takken. Om de mooie bloemen en vruchten te worden die eraan groeien. Die in de ogen van de wereld niet alleen mooi, maar ook voordelig zijn. Een voordeel zijn voor de wereld. Anders is een sterk geloof hebben nutteloos zonder daden te verrichten. Zoals ik al heb verteld, zijn de mensen die we in de wereld volledig in hun geloof zien, vinden en zeggen wel dat ze een volledig geloof hebben. Maar ze zijn een oorzaak van afdwaling voor de wereld. Wij kunnen pas onze plicht als Ahmadi vervullen wanneer we wegens onze goede daden overal een hoge moraal tonen. Wanneer we in onze wijk, stad en land met onze goede daden de schoonheid van de islam tonen. Elke vorm van onrust, gevechten, de gewoonte van roddelen, iemand vernederen, genadeloos zijn, iemand helpen en daarna dankbaarheid eisen. Men moet deze dingen vermijden en een hoge moraal tonen. De Heilige Koran zegt ons telkens opnieuw om een hoge moraal te hebben en om goede daden te verrichten. Bepaalde mensen hebben de gewoonte om wegens een tijdelijke ambitie iemand te helpen, maar eisen op een moment ook dankbaarheid. Ik heb jou toen geholpen, zeggen ze, of verwachten dat je wegens zijn hulp je hele leven zijn slaafje bent. En als de persoon die wordt geholpen niet voldoet aan zijn verwachtingen, begint hij hem in de problemen te brengen. Dit is de leer van de islam niet. Allah vertelt in de Heilige Koran: O gij die gelooft, maakt uw almoezen niet waardeloos door verwijt of kringing. Want deze daden verrichten degenen die niet geloven in Allah en de dag des oordeels, en wiens geloof zwak is. Niet alleen zwak, maar zelfs verdwenen is. Allah heeft in de Heilige Koran op verschillende plaatsen, via verschillende voorbeelden, gelovigen verteld dat naast geloof ook praktische hervorming nodig is. En dit heeft verschillende voordelen. Aldus, waar een gelovige wegens zijn goede daden voor de anderen bevoordelend is, eet hij ook zelf van de zoete vruchten ervan. Bijvoorbeeld, degenen die geloven en goede daden verrichten over hen, vertelt Allah dat deze mensen zijn vergiffenis zullen ontvangen. Deze mensen zullen degenen zijn die in de hemel een hoge status zullen krijgen en in zulke hemels zullen zijn waaronder rivieren stromen en zij zullen de baas ervan zijn. Dan vertelt Allah over degenen die naast geloven goede daden verrichten, dat ze zulke grote en mooie beloningen zullen ontvangen die je jezelf niet kunt voorstellen. Alleen verkondigen dat je gelooft leidt niet tot mooie beloningen. Als er goede daden zullen zijn, dan pas zal men mooie beloningen ontvangen, de hemel krijgen, vergiffenis krijgen. Verder heeft hij ook verteld dat hij degenen die geloven en goede daden verrichten, schone voedsel zal geven. Wat ook het voedsel van deze wereld is en van het hiernamaals. Degene die goede daden verricht zal geen vrees hebben.
Ze zullen in vrede vertoeven. Ze zullen geen zorg hebben. Geen zorg van de wereld en van het hiernamaals dat men geen goede daden heeft verricht. Allah zal hun harten rust geven. En hoe kunnen ze ook vrezen? Want ze verrichten goede daden voor de wil van Allah en komen in zijn bescherming. Dan vertelt Allah op een plaats: degenen die geloven en goede daden doen, aan hen zal de barmhartige liefde betonen. Woed betekent diepe liefde. Geen oppervlakkige liefde, maar een diepe liefde en band. Zo'n sterke band die nooit kan breken. Het is zelfs zo sterk als iets in de grond wordt vastgemaakt en op die manier vastgehecht wordt. Zo wordt de liefde in de hart vastgehecht. Aldus zal deze vers betekenen dat Allah zijn liefde in de harten van degenen die sterk gelovig zullen zijn en goede daden zullen verrichten, zal vasthechten, zoals iets in de grond wordt vastgemaakt. Zo zullen degenen zijn die van God houden, en dan zullen ze sterk evolueren in hun geloof en in goede daden. Of dat God zelf voor die mensen zoveel liefde zal hebben die eindeloos zal zijn. Aldus, als Allah's liefde zo wordt vastgehecht in het hart van een mens, of als God zoveel houdt van een mens, dat de liefde voor hem in zijn hart vasthecht, wie is er gelukkiger dan zo'n persoon? Hij wordt in zichzelf al zo'n mooi en schaduwgevend boom die anders bevoordeelt, omdat elk daad die hij verricht vanwege zijn liefde voor God wordt verricht, voor Gods wil en om andere mensen te bevoordelen. Verder vertelt deze vers ook dat Allah in harten van de gelovigen en degenen die goede daden verrichten, de liefde voor de mensheid zal inplanten. Een ware gelovige kan er niet eens aan denken om een ander mens te kwetsen. Houden van de mensheid houdt in dat een ware gelovige altijd de anderen wil bevoordelen. Zoals ik al eerder heb gezegd, als dit onder moslims ontstaat, dan zullen deze dingen, zoals iemand onrecht aandoen, anderen vermoorden, hetgeen de regering ook doen, hetgeen terroristen ook doen, hetgeen het volk ook doet, die deze dagen gewoon zijn geworden, nooit gebeuren. Dit gebeurt allemaal omdat de leer van Allah niet gevolgd wordt. Maar onrecht is dat dit allemaal in naam van God gebeurt, terwijl hij zegt om liefde te scheppen. Om zulke liefde te scheppen die zich in de harten vasthecht, wordt zo dat je anderen begunstigt. Als de juiste leer zou gevolgd worden, dan zou deze verdriet en pijn die aan elkaar wordt gegeven nooit te zien zijn. Als een mooi beeld gevormd wordt van de boom van de islam in het hoofd van de mensen. Verder kan deze vers ook betekenen dat de liefde van de moslim zich in harten van de mensen vasthecht. Inderdaad heeft Allah de kracht om dit te doen, maar hij heeft hiervoor nog een voorwaarde van goede daden voorgelegd. Zoals ik al heb gezegd, voor de vroegere moslims, die de eerste moslims waren, voor hen had Allah liefde in de harten geplaatst van de christenen en de joden. Die huilden toen ze die gebied moesten verlaten en baden voor hun terugkomst. De geschiedenis vertelt zelfs dat ze zeiden dat ze hun leven zullen opofferen, maar de katholieke soldaten de stad niet binnen zullen laten. Ze zeiden, blijf hier, wij zullen jullie beschermen. Dit was het resultaat van goede daden die de moslims altijd verrichten.
die de aandacht van de wereld hebben getrokken naar deze mooie boom en de wereld op een goede manier hebben beïnvloed. Vandaag is het de plicht van de volgelingen van de ware dienaar van de heilige profeet, vrede en zegeningen van Allah zijn met hem, om naast de wortel van hun geloof te versterken, ook die mooie bladeren, takken en vruchten van goede daden te worden, die de wereld trekken naar de schoonheid van de islam. En die de wereld bevoordelen. Dat wij degenen worden die van God houden en wij degenen worden die Gods liefde verkrijgen. Dat we de liefde voor de mensheid prioriteit geven en de aandacht van de wereld trekken. Want hierzonder kunnen we de doel die we willen bereiken door de bijt op de hand van de beloofde Messias, vrede zij met hem, niet bereiken. De beloofde Messias, vrede zij met hem, heeft vele keren in verschillende boeken, citaten en bijeenkomsten onze aandacht gevestigd op goede daden, om op onze daden te letten. Verricht zulke daden die goed zijn, volgens Gods wil zijn, de wereld van pijn redden. Ik had in het begin een citaat voorgelezen. Ik leg nog enkele citaten voor jullie. Hij, vrede zij met hem, heeft op een keer verteld wat zijn leer is en dat we volgens zijn leer moeten leven. Hij zei ook het volgende. Hij wordt lid van onze gemeenschap, die van onze leer zijn leefregels maakt en met zijn moed en inspanning deze navolgt. Maar degene die alleen van naam gelooft en niet leeft volgens de leer, hij moet onthouden dat Allah heeft besloten om van deze gemeenschap een speciale gemeenschap te maken. En dat een persoon die niet in de gemeenschap is, slechts door zijn naam te laten schrijven, niet in de gemeenschap kan zijn. Er zal ooit een moment komen wanneer hij ervan gescheiden zal worden. Probeer daarom, zover je kunt, je daden volgens de leer te verrichten. Daden zijn als vleugels. Zonder daden kan de mens niet vliegen naar geestelijke levels en kan de mens die doelen niet bereiken die Allah onder hem heeft gelegd. Vogels hebben verstand. Als ze deze verstand niet gebruiken, kunnen ze hetgeen ze doen niet doen. Bijvoorbeeld, als één bij geen verstand heeft, kan hij geen honing maken. En zo zijn ook postduiven. In welke mate moeten zij hun verstand gebruiken? Ze leggen grote afstanden af en brengen brieven. Zo moeten de duiven rare werken doen. Aldus is het eerste belangrijk dat de mens zijn verstand gebruikt en nadenkt of de daad die hij gaat verrichten wel volgens Gods bevel is en voor Gods wil is. Als men dit ziet en zijn verstand gebruikt, dan is het nodig om met de handen te werken. Wees niet lui en onoplettend. Het is wel belangrijk om te zien of de leer wel juist is. Het is soms ook zo dat de leer wel juist is, maar dat de mens vanwege zijn onoplettendheid en gebrek aan kennis, of vanwege iemands ondeugd en leugen bedrogen wordt. Daarom moet men met een lege hoofd onderzoeken. Dat Malfuzaat. Op een andere plaats vertelt u dat het belangrijk is dat iedereen vreest voor Allah. Dit vrees zal leiden tot deugdzame daden. Enkel de persoon die Allah vreest is goed, want hij krijgt hierdoor een inzicht die hem beschermt van ondeugd. De meeste mensen voelen schaamte als ze nadenken over de genaden, gunsten en eer die God hun heeft geschonken. En ze behoeden zich van zijn ongehoorzaamheid. Er is ook een groep van mensen die vrezen voor zijn bestraffing. In feite is de goede en rechtvaardige persoon degene die goed geacht wordt in de ogen van Allah. Er zijn veel mensen die zichzelf misleiden door zichzelf te beschouwen als een muttaqi, rechtvaardig en godvrezend. Maar in feite is een muttaqi diegene wiens naam wordt neergeschreven als muttaqi in het register van Allah de Verhevene.
Op dit moment is het attribuut van Allah al-Sattar, de verborgene en degene die de schulden en tekortkomingen van mensen verbergt. Doch op de dag des oordeels worden alle sluiers opgeheven en zal alles onthuld worden. Op die dag zullen velen van degenen die vandaag de dag muttaqi en rechtvaardig lijken, gezien worden als overtreders en boosdoeners. De reden hiervoor is dat het verrichten van goede en deugdzame daden niet kan worden bereikt op basis van onze eigen suggesties en verklaringen. In feite zijn goede en deugdzame daden vrij van elke type oneenigheid en corruptie, want saleh, goed en deugdzaam, is het tegenovergestelde van fasad. Net zoals het voedsel rein en gezond is wanneer het nog rauw, nog overgekookt en nog verbrand is en gemakkelijk te verteren is. Op dezelfde manier is het belangrijk dat er geen enkele soort van stoornis en corruptie is in de acties die beschouwd worden als goed en rechtvaardig. Met andere woorden, moeten de daden overeenstemmen met de geboden van Allah en de praktijken van de heilige profeet. Vrede zij met hem. Verder mogen ze geen teken tonen van vermoeidheid, uiterlijk vertoon en verwaandheid. Als de daden worden verricht zoals eerder beschreven, kunnen ze beschouwd worden als goed en rechtvaardig. En dit is zeer zeldzaam, maar kostbaar. De duivel misleidt de mensen en wil hun weerhouden van goede daden. Hierdoor moet elke gelovige zijn geloof en zijn goede en deugdzame daden beschermen tegen de aanvallen van de duivel. De beloofde Messias, vrede zij met hem, zegt: de duivel is altijd op de loer om de gelovigen te misleiden, zodanig dat zelfs de goede en deugdzame daden worden verdraaien en verdorven. Ik herhaal, ook de goede en deugdzame daden worden misleid door de duivel. Hij maakt plannen om een oneenigheid en stoornissen te creëren. Wanneer het gebed wordt verricht, probeert hij dit te verstoren door een vorm van verwaandheid en verdorvenheid te creëren. Degene die het gebed verricht wordt, op die manier ook op de proef gesteld. Men mag nooit vrezen voor de aanvallen van de duivel, want de goddelozen en boosdoeners zijn de prooi van zijn aanvallen. Toch valt hij op een of andere manier ook de vrome gelovigen aan. De mensen die de genade van God hebben en op de hoogte zijn van de subtiele duivelse aanvallen, bidden tot Allah voor bescherming tegen de duivel. Doch degenen die imperfect en zwak zijn, vallen ten prooi van dergelijke aanvallen. Nadien moet men in actie treden. In verband met het uitvoeren van acties, zegt de beloofde Messias, vrede zij met hem. Men denkt dat het voldoende is om de kalma, de geloofsbelijdenis, de shahada, of astaghfirullah, wat betekent, ik zoek vergiffenis van Allah, te reciteren. Doch herinner u dat verbaal misleidende uitingen niet voldoende zijn. Ook al zegt men 1000 keer astaghfirullah op de tasbih, het reciteren van eerst alhamdulillah, dat betekent alle lof zij Allah 33 keer, 2 subhanallah, heilig is Allah 33 keer, en Allahu Akbar, Allah is de grootste 34 keer. Dit recitatie zal geen voordeel bieden, omdat God de mens als een mens heeft gemaakt en geen papegaai. Het is de aard van een papegaai om geluiden te herhalen zonder er iets van te begrijpen. De taak van een mens is om na te denken over hetgeen wat hij zegt en te handelen in overeenstemming met wat hij zegt. Denk na over wat je zegt en handel dan ook op die manier. Wanneer men slechts dingen herhaalt als een papegaai, brengt het geen zegeningen met zich mee. Totdat je hart en je handelingen niet in harmonie zijn met wat je zegt, zijn je handelingen slechts uiterlijk vertoon en zal er geen goedheid of zegening met zich meebrengen, ook al zijn het woorden uit de heilige Koran of istighfar die wordt gereciteerd. Wat Allah verlangt zijn handelingen. Daarom wordt er keer op keer bevolen om goed en rechtvaardig te handelen. Totdat men zo niet handelt, kan men niet in de nabijheid van God komen.
Sommige dwazen zeggen dat ze de hele Koran in een dag hebben uitgelezen. Maar men zou moeten vragen welk voordeel ze daaruit hebben gehaald. Ze hebben enkel gebruik gemaakt van hun tong en lieten de rest van hun lichaam volledig inactief. Terwijl Allah het lichaam heeft gemaakt om deze te gebruiken. Daarom is er een hadith, een gezegde van de heilige profeet, vrede zij met hem, dat sommige mensen de heilige Koran reciteren en de Koran hun vervloekt, omdat hun recitatie enkel het zeggen van woorden is, zonder enige acties om te handelen, volgens zijn leerstellingen. De persoon die niet handelt volgens de voorschriften en beperkingen van Allah, maakt een grap van het goddelijke woord. Omdat hij verlangt niet dat zijn woorden enkel gelezen worden. Hij verlangt naar handelingen en acties. Onthoud goed dat loutere uiting van woorden en herhaling van formules geen voordeel brengt. Tenzij en totdat daden dergelijke gesproken woorden vergezellen. Net zoals bij het zenden van de heilige Koran God de diensten van de metgezellen van de profeet genomen heeft, hebben zij toen gedacht dat slechts het reciteren van de heilige Koran met hun tong voldoende was, of handelden ze volgens de leerstellingen die ze als essentieel beschouwden. Ze demonstreerden gehoorzaamheid en loyaliteit en accepteerden om geofferd te worden als schapen. En toen werden ze geschonken met al dat ze werden geschonken. En ze werden geëerd en gewaardeerd door God op een manier en in een dergelijke mate dat het voor niemand verborgen bleef. De beloofde Messias, vrede zij met hem, zegt dat als je de genade en de weldadigheid van God verlangt, doe dan iets, anders word je weggegooid als een zijnde nutteloos. De beloofde Messias, vrede zij met hem, zegt dat niemand goud, zilver of andere waardevolle dingen weg uit zijn huis. Integendeel, deze worden zorgvuldig en veilig bewaard. Indien een dode rat wordt vastgesteld in het huis, wordt als eerste rat weggegooid. Dit is de manier waarop God dierbaar handelt met degene die hij lief heeft en met zijn dienaren. Hij laat hun niet verloren gaan, noch laat hij hun sterven op een schandelijke wijze. Als je verlangt dat God je lief heeft en je waardeert, dan is het noodzakelijk dat je deugdzaam wordt, zodat je waardig wordt beschouwd in de ogen van Allah. Degenen die God vrezen en zijn geboden gehoorzamen, worden gezegend op een wijze die zich onderscheidt van de rest. Dit is het geheim hoe men de zegeningen van God kan verkrijgen door zich te beschermen tegen het kwaad. Op welke plaats zulk een persoon ook leeft, hij verkrijgt een hoge aanzien doordat hij deugdzaamheid uitstraalt. Vriendelijk handelt met de armen, genade toont aan zijn buren, geen kwaad doet, geen foute getuigenissen. Doch hij zuivert zijn hart en blijft trouw aan Allah en gekend is als een vriend van God. De beloofde Messias, vrede zij met hem, zegt dat het niet eenvoudig is om de wali, de vriend van God, te worden. Integendeel, het is heel moeilijk, want het is essentieel om daarvoor het kwade te verlaten en slechte gedachten en passies opgeeft. En dit is een moeilijke taak. Het opgeven van morele zwakheden en het verlaten van slechte gewoontes wordt soms een extreem moeilijke zaak. Een moordenaar kan het moorden opgeven en een dief kan het stelen opgeven, maar om de woede op te geven is een moeilijke taak voor een moreel slecht persoon. Of het opgeven van arrogantie is moeilijk voor een arrogante persoon. Het is waar dat degene die voor de zaak van God zichzelf klein en onbeduidend maakt, zal groot gemaakt worden door God de Almachtige. Herinnert u goed dat niemand groot kan worden totdat hij zichzelf niet klein en onbeduidend maakt. Dit is een middel waarmee een licht neerdaalt in het hart van een persoon om hem naar God toe te trekken. Olea Allah, vrienden van Allah, die zijn gepasseerd in deze wereld, die hedendaags grote achting krijgen door honderdduizenden mensen, beschouwen zichzelf als kleiner en meer
onbedaden dan een moer met een resultaat. Dan de genade van God geschonken werd aan hen en ze kregen de hoge rangen die ze verdienden. Arrogantie, gierigheid, trots enzovoort. En immoraliteiten bevatten een soort van shirk, het associëren van partners met God. Hierdoor kan een persoon die betrokken is bij zulke immoraliteiten geen aandeel krijgen in de genade van God. Een arme en nederige persoon krijgt de genade van God. Verder zei de beloofde Messias, vrede zij met hem, tegen 3 mensen die de beit, de eedaflegging, hadden afgelegd. Na de beit moet een persoon niet enkel geloven dat deze gemeenschap waarachtig is en denken dat hij hierdoor de ontvanger is van zegeningen. De beloofde Messias, vrede zij met hem, zei dat het slechts verklaren van het geloof niet brengt, tenzij met ook goed en deugdzaam handelt. Nu dat je de gemeenschap bent toegetreden, probeer om rechtvaardig en moedkrie te worden. Bescherm jezelf van elk kwaad, besteed uw tijd in gebeden, verbreng uw nachten en dagen door in smekingen. Wanneer het tijd is voor een proef, dan is de toorn van God ook opgewekt, en op zulke momenten moet je bidden en liefdadig zijn, een zachte taal gebruiken en gewoonte maken van het smeken naar vergiffenis, en hartstochtelijk de 5-daagse gebeden verrichten. Enkel het verklaren van het geloof is waardeloos. Inderdaad, als iemand na het accepteren de rug toekeert naar zijn geloof en deze vergeet, zal hij er geen voordeel uithalen. Als men vervolgens klaagt dat de beit hun geen voordeel bracht, zal waardeloos zijn, want God is niet tevreden met enkel woorden. In verband met het verrichten van goede en deugdzame daden, zei de beloofde Messias, vrede zij met hem, begrijp dat enkel het geloof geen voordelen brengt, doordat men goede en deugdzame daden verricht. Een dokter schrijft een voorschrift voor en geeft dit aan de patiënten. Er wordt geëist dat de patiënt krijgt wat er werd voorgeschreven en dit consumeert. Indien hij dat niet doet, welke nut heeft zijn voorschriftje dan gehad? De beloofde Messias, vrede zij met hem, zegt dat je op dit moment berouw getoont en verlangt God nu dat je jezelf in de toekomst reinigt met berouw. Nu dat je gelooft, verlangt God dat je je onderscheidt op basis van je taqwa. Er zijn veel mensen die klagen tegen God, maar ze analyseren hun eigen niet en het zijn meestal hun overtredingen die verantwoordelijk zijn. Vooral hetgeen ze klagen, want Allah is barmhartig en welwillend. De beloofde Messias, vrede zij met hem, zei: degenen die in de gemeenschap toetreden, krijgen een relatie met mij in de vorm van een lid en een leerling. Het is gewenst dat zij naar de hoogste rangen van goed gedrag, geluk en rechtvaardigheid kunnen evolueren, zodat geen oneenigheid, onheil of slecht gedrag in hun buurt komt. Ze zouden strikt mogen zijn in het verrichten van de 5-daagse gebeden. Ze zouden nooit mogen liegen en niemand kwetsen met hun taal. Ze zouden niet schuldig mogen zijn aan enige vorm van kwaad. Ze zouden zichzelf niet mogen betrekken bij enige vorm van kwaad, overtredingen, oneenigheden of opstanden. Ze zouden zich mogen weerhouden van alle mogelijke zonden, misdaden, ongepaste handelingen, ongepaste taal, primaire driften en onnodige ongepaste daden. Ze zouden gezuiverde harten mogen krijgen en onschuldige en nederige dienaren van God mogen worden. Er mogen er geen slechtheid meer overblijven in hun. Dit zijn de doelen die we altijd voor ogen moeten houden. Dit zijn de dingen die van ons de groene en weelderige takken maken van de boom, zijnde de beloofde Messias, vrede zij met hem. Door deze doelen te bereiken, vervullen we het doel waarmee we de gemeenschap zijn toegetreden. Dit zijn de zaken die de liefde van Allah kunnen overwinnen, inshallah. En dit zijn de goede en deugdzame daden die de aandacht trekken van de wereld. Mogen Allah van ons ware gelovigen maken, die gekend zijn met deugdzaamheid van hun geloof en van hun goede en deugdzame daden. En mogen we de nabijheid van Allah bereiken.
De janaza, het begrafenisgebed, wordt verricht van de heer Rashid Ahmed Khan Sahib, zoon van de overleden Iqbal Mohammed Khan Sahib. Hij stierf op 1-jarige leeftijd. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hij was geboren in Agra, India. Hij werd onderwezen in Qadian en kwam naar Engeland in 1955. Hij bleef werken voor de British Railway als hoofdingenieur en pensioneerde in 1980. Wanneer het land voor Islamabad hier werd aangekocht, werd hij in 1980 door Khalid Khalifatul Masih Rabi daar aangesteld als verantwoordelijke en hij leverde goede en ijverige diensten. Hij was een van de eerste bewoners van Islamabad. Hij was een zeer oprechte man. Zijn vader, Iqbal Mohammed Khan Sahib, was van Gujranwala. Mogen Allah zijn rang verheffen in het paradijs en hem zegenen met vergiffenis en zijn zoon zegenen met een oprechte en loyale relatie met de Jamaat. Mogen Allah zijn vrouw en zoon geduld schenken. Amen. हमें उन हकीकी मोमिनों में बनाए जो ईमान और अमाल सालिया की वजह से जाने जाते हैं और अल्लाह ताला का कुर्ब पाने वाले होते हैं। नमाज जुमा के बाद मैं एक जनाजा हाजिर है पढ़ाऊँगा। मुकर्रम रशीद अहमद खान साहब इब्न मुकर्रम इकबाल मोहम्मद खान साहब मरहूम यहाँ इनर पार्क लंदन में रहते थे। 16 सितंबर को 91 साल की उम्र में उनकी वफ़ात हुई है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इंडिया आगरा में ये पैदा हुए थे। कादियान में उन्होंने इब्तिदाई तालीम हासिल की। फिर 1955 में यहाँ इंग्लिस्तान आ गए थे। यहाँ पर ब्रिटिश नेवी में चीफ इंजीनियर के तौर पर काम करते रहे। 1980 में रिटायर हुए। इस्लामाबाद जब 1980 में ख़रीदा गया जगह इस्लामाबाद की, तो उसके लिए मुंशी राबिर रहमतुल्लाह ने आपको वहाँ निगरान मुकर्रर किया था, जहाँ आपने बड़ी मेहनत से खिदमत सर अंजाम दी। वहाँ के इब्तदाई मकीनों में आप थे। इसी तरह आपको स्पेन वैली यॉर्कशायर में लंबा अरसा सेक्रेटरी माल की खिदमत की तौफीक मिली। एक मुखलिस इंसान थे। आपके वालिद इकबाल मोहम्मद खान साहब गुजरांवाला के थे, वो भी बड़े मुखलिस थे। उन्होंने अपनी बेगम के नाम पर जामिया अहमदिया रब्वा में मस्जिद बनाई हसन इकबाल के नाम से। इनके बेटे हैं एहलिया के अलावा एक बेटा शमीम अहमद खान है। अल्लाह ताला इनके दर्जात बुलंद फरमाए, मग़फ़िरत का सलूक फरमाए और इनके बेटे को भी जमात के साथ इखलास और वफ़ा का ताल्लुक़ रखने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। एहलिया को, इन दोनों बच्चे को भी सब्र और हौसला अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तग़फिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم
فادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.